Hallo mensen van Banyantown, welkom bij een nieuwe video in de Banyan Studio. En deze keer hebben we in plaats van de oude media, het krantje, heb ik gewoon mijn mooie smartphone. Met een opmerkelijke nieuwssite. En ja, deze aflevering gaan we dus het opmerkelijke nieuws bespreken. En geloof me, er zit opmerkelijk nieuws bij. Ik heb net al een beetje wat berichtjes gelezen. En ook voor de duidelijkheid, ik weet van niks. Marlo weet van niks. Ik zit hier ook maar bij, ik hoor het van Rick. Dus wij gaan lekker alles doorlopen voor jullie. Dit is in de categorie ongemakkelijk. De categorieën staan er niet bij, die verzin ik trouwens op plekken. Cool. Belgische begrafenisondernemer cremeert verkeerde vrouw. Ze moest eigenlijk begraven worden. En de andere vrouw die moest gecremeerd worden. En die vrouw die moest in de familiegraf of zo. Hebben ze ervoor gecremeerd? Sorry. Dat gaat ook echt veel te ver gewoon. Het is ook echt gewoon weer in België, weet je. Het is een Belgische begrafenisondernemer. Het kan in Nederland zijn, hè. Maar waar gaat het dan fout, vraag ik me. Ja, je hebt naamkaartjes aan de voeten of zo. Ja, zou dat net zo makkelijk zijn als bij baby's? Ik bedoel, als een baby en ik nu van... Als een baby net geboren is, hoor je dat ook dus, dat ze baby's verwisselen en doen. Ja, en hoe gaat dat? Misschien ben ik ook wel verwisseld. Dat heb je bij jou. Misschien word ik ook wel gecremeerd zo meteen. Dat je er zo meteen achter komt dat je gewoon Surinaamse ouders hebt. Oh ja, Rick, welkom thuis, jongen. Dat zou best raar zijn. Het zou ook wel goed zijn, natuurlijk. Volgend mooi artikel. Tenenzuiger valt vrouw lastig in supermarkt. Wat? Ja, er was een man en die zei dat hij voetendokter is. Podo, volgens mij is het benen podo nog iets. Podo is Grieks. En die zei, ja, bij voeten ook, laat die voetjes maar zien. Dus die vrouw zou de voeten uit, die tenen zuigen. De tenen zuigen. En ze, de politie heeft hem nog niet gepakt. Hij is op vrije voetjes. Dus jongens, draag drie paar sokken. Dit is ook gebeurd in de supermarkt. Ja, blijkbaar. Er zitten beelden bij, dus maar Google neem ik. Maar hoe, blijf even hierbij, want ik zit dus, een vrouw loopt in de supermarkt, die heeft last van de voet. En die komt met een man in gesprek en die zegt, ja, ik ben voetendokter. Ik ben een voetendokter, laat je voet maar zien. En die vrouw die doet dat. Zet die zo meteen in zijn bek. Wat is dit? Zeg maar, dat is hetzelfde als dat ik de supermarkt in zou gaan en zeggen dat ik bij de tamponafdeling ga staan en zeg, ik ben een vagina dokter. Laat maar zien je vagina, laat ze die vagina zien. Reëel, de vraag die hier nu bij mij is... Welke vrouw was dat die daar haar voet liet zien in midden in de supermarkt aan een voetendokter? Dat weet ik ook niet helemaal. En nog twee andere vragen. Waarom ging die vrouw vervolgens aangifte doen bij de politie? Van ja, ik liep in de supermarkt, ik heb vrijwillig mijn voet in de mond van iemand anders gestoken. Wat nu? Daar zou de politie ook wel denken, wat moeten we ermee doen? En dan is er de derde wat ik daarmee heb. Dan heeft de politie dus bij zichzelf gedacht. Fuck it, ik bel gewoon die website op. Yo, we hebben nieuws voor jullie. Kom met een vrouw hier binnen, hè, die vrouw. Want dat nieuws dat moet wel naar buiten komen, ja. Wie heeft dat nieuws naar die website gebracht? Ik denk gewoon die persoon die de telefoon aan hem. Haha, wat is dit nou weer? Ja, de gast die de voeten heeft gelikt. Oh, dit moet je horen. Weet je wat ik ook dan hoorde? Was laatst een man die had ruzie gekregen met zijn vrouw. Ja. En dat was serieus ook, dat was op het nieuws gekomen. Die had ruzie gekregen met zijn vrouw tijdens de seks. En die vrouw was vastgebonden, je kent wel een beetje kinky. En wat heeft... weggelopen. Nee, erger. Hij was zeg maar in de middag gewoon, dus de kinderen kwamen zo thuis. Die vrouw die lag daarna op bed vastgebonden. Wat heeft hij gedaan? Heeft hij op zijn vrouw gepoept, is hij weggereden. En die kinderen die komen dan thuis en dan, mama wat is er? En dan zie je je moeder met zo'n drol op de buik liggen en dan... Dit is echt, ik zat ook, wat de fuck gebeurt er? Jongen mag nooit meer alleen zijn met huisdier na seks met hond. Dat is jammer voor die jongen. Goed, dit is ook gewoon, dit waarschijnlijk, weet je, ik kom hier eens uit mijn woorden. Ik bedoel, een jongen heeft een seks gehad met een hond en blijkbaar weten die ouders dat dan. En die ouders hebben gezegd, jij gaat... nooit meer een huisdier krijgen. Nee, je mag er niet meer met alleen mee zijn, maar gewoon een huisdier. Je moet gewoon alles samen met zijn. Ja, maar ook, hoe komt ook dit weer bij de media terecht? Hoe kan dat? Even die ouders even de media bellen, want dan weer seks met hond. Moet je horen wat mijn zoon net heeft gedaan, is dat normaal? Doe maar het allerlaatste dan. Welke woord hem? Kies hem, een hele mooie. Ik kan meelezen, een hele leuke dingen bij. Oh, hier, IKEA aapje heeft eindelijk een baas. Nou, dan moet je er wel klikken, dat is... eruit komen. Wat voor IKEA-aapje en waarom heeft hij een baas? Oké, heel laat, dit is goed. Darwin, de jonge sneeuwmakaak die beroemd werd dankzij zijn wandeling door de IKEA, heeft een nieuwe baas. Oh, nou, tegenvaller. Tegenvaller, maar ja. Het is wel een aap die door de IKEA is gelopen. Ja,
nou, kom op, dat is toch weer de moeite waard in alle eerlijkheid. Dat is toch als iets waarvan ik denk, ja, mijn dag is weer goed. Precies, als apen in de IKEA kunnen winkelen, waarom kan jij dat dan niet? Daar is de IKEA wel voor, denk ik. Dat als zelfs apen kunnen erheen, dus kan jij het ook. Dus dat is inzet van de reclame, denk ik. Ik ben ook benieuwd of dan die familie aap daar gewoon thuis zit met die kast die ze uitdoen. Godverdomme, wie? Waarom maakt die IKEA die kasten zo moeilijk? Ik wil een makkelijke kast. Dat is echt, ik zie die aap al in het oerwoud. Met IKEA-kasten. Ja, precies. En alle IKEA-kasten ook echt zo'n karretje. Dat zou prachtig zijn, man. Wat jij de video anders af? Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Binnenkort weer een aflevering in de fantastische Banjo Studio. Daar, achter ons. En achter de tafel ook hoor, niet alleen de kast. Maar de kast. Om ons heen. De kast is wel het pronkstuk, denk ik. Dat is het mooiste van wat er is, natuurlijk. Geef de video even een duimpje omhoog als je hem leuk vond. Geniet van ons opmerkelijk nieuws. Bedankt voor het kijken en we checken jullie. Later en stop geen tenen in je mond. Niet leuk. Ja, ook niet in de supermarkt. Foei!